Goedemorgen allemaal, heel hartelijk welkom bij het programma Ochtenden met Jezus. Ik wil deze dag beginnen met een tekst die ik zelf erg mooi vind. Hij staat in Psalm 86, vers 10. U bent groot, u doet wonderen, u alleen bent God. Wijs mij uw weg, Heer. Laat mij wandelen op het pad van uw waarheid. Vervul mijn hart met ontzag voor uw naam. Ik vind het sowieso een hele mooie tekst, maar ik vind het ook een mooie tekst om aan het begin van de dag te horen en over na te denken. Omdat we eigenlijk God groot maken, dat zegt de tekst ook, en dat Hij alleen God is. En tegelijkertijd vragen we Hem of Hij ons zijn weg wil wijzen. En dat we mogen wandelen op het pad van zijn waarheid. Dus dat vind ik een mooie tekst, een mooi gebed. We hopen nu terug te zien na de pauze, na een korte pauze. Tot dan. Welkom terug allemaal, fijn dat u weer kijkt. Vanochtend is dominee Terpstra weer bij ons te gast. Hartelijk welkom, fijn dat u er weer bent. Graag gedaan, fijn hier weer te zijn. Zou u met ons willen beginnen met gebed? Heere in de hemel, wij danken u voor deze dag die we van u ontvangen. We bidden u, Heere, dat u bij ons wilt zijn als we gaan nadenken over een stukje uit de Bijbel. Wilt u tot onze harten spreken? Wij vragen u dit om Jezus wil alleen. Amen. Dank u wel. U wilde ook nog iets met ons delen uit de Bijbel. Vorige keer ging het over Hebreeën. Waar wilt u ons nu iets over vertellen? Ik ga verder met Hebreeën. Ik ga verder met Hebreeën 11. De vorige keer ben ik begonnen met wat ze dan wel noemen de galerij van de geloofshelden. We hebben eerst stilgestaan bij wat het geloof is. Want er volgt een stukje uitleg aan het begin van hoofdstuk 11 over wat het geloof is. Toen hebben we stilgestaan kort bij de figuur van Abraham. Ja. En vanmorgen wil ik graag met jullie nadenken over de figuur van Mozes, die we ook tegenkomen in Hebreeën 11. En die ook als voorbeeld wordt voorgehouden op de weg van het geloof. Ik lees Hebreeën 11, de versen 23 tot en met 27. Door het geloof werd Mozes, toen hij geboren was, 3 maanden lang door zijn ouders verborgen, omdat ze zagen dat het een heel bijzonder kind was. En ze waren niet bevreesd voor het bevel van de koning. Door het geloof heeft Mozes, toen hij groot geworden was, geweigerd een zoon van de dochter van de farao genoemd te worden. Hij koos ervoor liever met het volk van God slecht behandeld te worden, dan voor een ogenblik het genot van de zonde te hebben. Hij beschouwde de smaad van Christus als grotere rijkdom dan de schatten in Egypte, want hij had het loon voor ogen. Door het geloof heeft hij Egypte verlaten, zonder bevreesd te zijn voor de toorn van de koning. Want hij bleef standvastig, als zag hij de onzichtbare. Mozes, een bekende figuur, hè? Ja. Kinderliedjes gaan erover. Ja, absoluut. Mozes plaatst ons terug in een dramatische tijd voor het volk Israël. Het was eigenlijk al dramatisch geweest dat het van het beloofde land had moeten vluchten naar Egypte. Dat was in verband met de hongersnood geweest. God heeft dat toen zo bestuurd dat Jozef onderkoning van Egypte was geworden, waardoor die mogelijkheid er was om daar het volk van God op te vangen en van voedsel te voorzien. Ja. Maar inmiddels zijn we vele eeuwen verder in de tijd. Er is een farao opgestaan die Mozes niet gekend heeft, zoals het begin van Exodus zegt. En die Jozef niet gekend heeft, zoals het begin van Exodus zegt. En die Israël gaat zien als een bedreiging. Dat volk dreigt de Egyptenaren te sterk te worden.
En dan komt hij met nogal drastische maatregelen. De vroedvrouwen krijgen eerst de opdracht om de mannelijke kindjes die uit Israël geboren worden, te doden. In tweede instantie, als dat allemaal niet werkt, want die vroedvrouwen plegen gewoon verzet. Dat zijn hele dappere dames. Sifra en Pua moeten we echt in ere houden. We weten vaak niet half hoe de Bijbel vrouwen op de voorgrond plaatst om de geschiedenis van Gods volk gaande te houden. Op crisismomenten zijn het de vrouwen die de doorslag geven. Maar goed, dat terzijde. Als dat niet werkt, dan zegt de farao, dan moeten die Joodse jongetjes in de Nijl geworpen worden. Vreselijk natuurlijk. Vreselijk dilemma voor moeder Jochebed als ze het nieuwe leven in zich voelt en zich misschien wel gespannen afvraagt, zou het een jongetje zijn of een meisje? Ja. Mag het blijven leven? Moet het sterven? En bij de bevalling wordt het geconstateerd, het is een jongetje. Vreugde en schrik slaan er ongetwijfeld beide om het hart. Eerst kan het kind nog wel verborgen worden, met steeds meer moeite. Ja. Hoe doe je dat nou, een kindje verbergen dat huilt, dat om aandacht vraagt? En die je tegelijkertijd het liefst aan iedereen zou willen laten zien misschien. Niet in die tijd, maar wel als moeder. Absoluut, absoluut. Het moet zo gestormd hebben in het hart van Jochebed. En om dan toch het besluit te nemen een biezen bandje te maken, dat met asfalt en pek te bestrijken zodat het blijft drijven. Dat vervolgens te vullen met de kleine Mozes en het dan op het water te laten gaan, het water van de Nijl. Vreselijk. Het moment dat ze het kistje moet laten drijven en dat ze het nastaart en naar huis moet gaan en je wilt niet weten wat ze gevoeld heeft. Nou, Mirjam, de zus van Mozes, gaat op afstandje toekijken wat er gebeurt. Dan is er de dochter van Farao die ze waarneemt, die zich daar baat met haar gevolg, die het kistje opmerkt, die het opent en dan dat heerlijke Joodse jongetje ziet. Mirjam die zich haast om te zeggen, ja maar ik weet wel iemand die voor dit kindje kan zorgen. Dat is waar ze natuurlijk al die tijd op hoopte, dat er zo'n wonder zou gebeuren. Misschien. Ja, ik denk dat er vanuit dat riet bij de Nijl heel wat gebeden dus zijn opgezonden. In elk geval, ze presenteert zich aan de dochter van Farao. Ze geleidt het kindje terug naar zijn moeder, als ik het goed lees, zonder te zeggen dat Jochebed de moeder is. Jochebed al lang opgelucht natuurlijk. Want in elk geval, het kindje kan blijven leven. Wat een opluchting voor Jochebed. Ze weet dat ze het moet afstaan aan de dochter van Farao. Het is in feite al geadopteerd, zullen we maar zeggen. En als een soort van pleegmoeder mag Jochebed nu nog een paar jaar zorgen voor Mozes. En dan gaat het naar het hof van Egypte. Waar het aan de andere kant natuurlijk ook een goede opleiding en vorming zal ontvangen. Dus dit is natuurlijk nog altijd wel een kwaad om op den duur afscheid te moeten nemen van haar kindje. Maar het is duidelijk het minste van twee kwaad. Ja. Het alternatief was de dood van het kindje geweest. Ja. En het is niet precies na te gaan hoe dat gegaan is in het hart en leven van Mozes. Hoezeer hij het ook naar zijn zin moet hebben gehad. Aan het hof, qua opleiding, van alle gemakken voorzien. Toch voelt hij, dit is mijn familie niet. Ik hoor hier niet thuis. Mijn echte familie is ergens anders. Ja. Zou je ons daar zo meteen meer over willen vertellen? Over dat gevoel en hoe Mozes dat... Ja. Misschien wat u net vertelt over dat misschien niet helemaal kloppende gevoel voor hem. We gaan namelijk nu eerst even naar een korte pauze. We hopen u zo terug te zien. Welkom terug allemaal.
Dominee Terpstra is hier bij ons in de studio en vertelde ons zojuist over Mozes, over de gevoelens mogelijk die daarbij geweest zijn en ook wat het voor de geschiedenis verder heeft betekend. En hij wil er daar graag verder over vertellen, begreep ik. Heel graag. Mozes is die fascinerende figuur die op zoek gaat naar zijn roots. Die zich niet thuis voelt aan het hof, hoe goed hij het daar ook had. Gaat kijken naar zijn volksgenoten, ziet hoe moeilijk zij het hebben onder de dwangarbeid van Farao. En het ook niet kan hebben dat zijn volksgenoten zo behandeld worden. Nou, we weten waar dat toe leidt. Hij slaat die Egyptenaar dood en moet, als hij ontdekt wordt, vluchten. Ja. Wat een vreselijke daad was die moord. En dat wordt in Hebreeën 11 ook niet goed gepraat. Waar de schrijver op uit is te laten zien wat Mozes bezielde in het bezoek van zijn volksgenoten in die vreselijke moord. Dat is dat Mozes helemaal niet wilde horen bij de Egyptenaren. Hij had door zijn adoptie een bepaalde status, maar wilde niet de dochter van Farao genoemd worden, zoals we gelezen hebben. Israël was zijn ware familie. Daar wilde hij bij horen, al zou hij er slecht om behandeld worden. Hij bleef trouw zijn. Moet je je voorstellen, hè, dat je gewoon alles kunt krijgen wat je hebben wilt, in feite al anders hebt. Dat je bij wijze van spreken Bill Gates heet of andere miljardair. En dat je zegt, maar dit is toch niet mijn leven. Mijn leven is bij de armen van Calcutta, om maar iets te noemen. Nou, zo'n radicale keuze maakt Mozes. Want het leven met alle status en pracht is ten diepste wel een leven zonder God. En dus een leven in zonde. Nou, Gods volk heeft het in deze wereld nog steeds moeilijk. Ik doel op de christenen. Wat hebben ze het in deze wereld vaak ontzettend moeilijk in situaties van vervolging. Misschien dat de kijkers daar ook wel iets van weten. Sommigen zijn misschien naar Nederland gevlucht omwille van hun christelijk geloof. Je kunt denken aan landen als Noord-Korea ook, waar dat heel actueel is. Wat kan het soms moeilijk zijn om uit te komen voor je geloof, hè? Ja. Als je maatschappelijk wel goed gezetteld bent, ook in zo'n situatie van vervolging. Je hebt een mooi gezin, je hebt een prachtige baan, iedereen mag je, je bent geliefd. Maar in jouw omgeving worden christenen wel gehaat. En toch geloof je. Je hebt eenmaal over Jezus gehoord en over zijn werk, over zijn komst naar deze wereld, over zijn dood aan het kruis. Misschien was dat zelfs wel via deze uitzendingen, wie zal het zeggen. En dan ben je tot geloof gekomen. Alleen de vraag is, durf je ervoor uit te komen als er zoveel op het spel staat? Dan is het hier vanuit onze mooie leunstoelen in deze prachtig verwarmde studio, is het natuurlijk heel makkelijk praten, hè? Want hier hebben wij geen vervolging. En toch, Mozes maakt een dappere keuze. Door het geloof. En wat houdt dat geloof ook alweer in volgens Hebreeën 11? De wetenschap dat God degenen beloont die hem zoeken. En dus wist Mozes met Romeinen 8 dat het lijden van de tegenwoordige tijd niet opweegt tegen de heerlijkheid die over ons geopenbaard zal worden. Er komt, zo lezen we in Hebreeën 11, een stad aan. Een stad met fundamenten. Het nieuwe Jeruzalem, zeggen we dan met Johannes in de openbaring. Straks is alles goed. Durf je daarom bewust uit te komen voor je geloof. Durf je te zeggen dat je hoort bij dat gehate volk van God, want het loon is groot. Dan heeft Mozes nog een reden voor zijn keuze, worden we gewaar in deze tekst. In het volk Israël ziet hij de Heere Jezus terug. Echt waar, hij ziet in Israël de Heere Jezus terug. De lijdende Christus, al zou het nog eeuwen duren voordat Jezus geboren zou worden, in het lijden van het volk ziet hij al iets van de lijdende Jezus. En daar waar Jezus is, daar wil Mozes zijn. En dan moet je jezelf eens afvragen, hè? Zou je in de wereld willen zijn, los van het volk van God? Dan mis je het lijden omwille van het geloof. Heb je misschien voor het oog een heel voorspoedig leven, maar dan mis je ook Jezus zelf. Het leven, eigenlijk. Dan mis je het leven. Ja. Want Jezus heeft immers van zichzelf gezegd, zoals je ook weet, ik ben het leven. En wil je nou welvarend zijn in de wereld, maar Jezus missen?
Als je in Jezus je leven gevonden hebt, dan wil je hem niet kwijt. Gods macht. Gods macht was voor Mozes groter dan de macht van de farao. Mozes die zag voortdurend op naar die onzichtbare God. Hij vertrouwde zo op hem dat hij Egypte durfde verlaten, met het volk, zonder de angst voor farao. De vraag is met wie jij en ik en de kijkers thuis het meeste rekening houden. God zien we niet. Onze tegenstanders zien we dikwijls wel. Ze lijken soms ook heel machtig. Maar door het geloof mag je toch de onzichtbare God zien. Het is best wonderlijk om over na te denken. Hè? Het probleem dat wij in het Westen vaak met God hebben is dat we hem niet zien. En daarmee bedoelen we eigenlijk ook, we merken hem niet. Maar het geloof geeft ogen die scherper zien dan je met de sterkste bril zou kunnen kijken of met de scherpste verrekijker. Omdat je door het geloof mag zien op God als een werkzame, reële factor in deze wereld, in je persoonlijke leven, in je persoonlijke omstandigheden. En op die manier mag je zekerheid krijgen over zijn betrokkenheid bij je leven, ook te midden van de nood en verdrukking die je kan overkomen als christen in deze wereld. Net zoals Mozes die ondervonden heeft, maar leerde te zien op de onzichtbare God. Als ik er zo over nadenk, u bedoelt dus dat God het eigenlijk in het alles altijd wil geven. Het wil geven dat wij het mogen zien. En wil geven dat we het uiteindelijk ook gaan zien. Zeker, ja. Okay. Absoluut. Dank u wel. We gaan weer even naar een korte pauze. Tot straks. Welkom terug allemaal. We spraken net met dominee Terpstra over Hebreeën 11. En wellicht wilt u daar nog iets aan toevoegen? Graag, Inge. De figuur van Mozes is echt verbonden met lijden. Zijn vroegste jeugd stond al in het teken van het lijden van het volk van God. Hij heeft later vaak geleden onder de halsstarrigheid van het volk, dat hij moest wegleiden uit Egypte door de woestijn naar het beloofde land. Dat heeft hem zelfs zo getergd dat het hem op een gegeven moment de toegang tot het beloofde land kostte, dat weet je. Mozes en het lijden horen samen en dat zie je eigenlijk bij al die geloofshelden in Hebreeën 11. De factor lijden is niet uit te sluiten. En hoe moeilijk ook, ik vind het waardevol om daarop te wijzen. Wij denken vaak dat het een christen eigenlijk voor de wind zou moeten gaan. God zou een christen, een kind van hem, eerlijk moeten behandelen. Hem het zijne moeten geven. Vooral als hij zich een beetje netjes gedraagt. En goed kijkend en luisterend naar het Oude Testament en naar deze geloofshelden, waaronder Mozes, leer ik dat daar gewoon geen sprake van kan zijn dat een christenleven rimpelloos verloopt. Maar dat in dat christenleven met al zijn stormen en woelingen dit de doorslag geeft. En dat is het zien op de onzichtbare God. Een heel groot vertrouwen. Ja. Ja, en het wonderlijk is dat de Heer ook dat wil geven. Door het werk van de Heilige Geest houdt hij de blik gericht op die onzichtbare God. Dank u wel. Graag gedaan. Fijn en bijzonder om zo over Mozes en alles wat dat daarmee samenhangt, gevoel en ideeën en misschien angsten, daarover te hebben. Dank u wel ook voor het kijken. Fijn dat u keek. We hopen u volgende week weer terug te zien op hetzelfde tijdstip, op zondag. En mocht u behoefte hebben om te reageren, om vragen te stellen, dan voel u vrij om dat te doen op de social media websites die onder in beeld vermeld staan. Tot ziens!